Ga je gang. Hallo? Hallo? Hey, dag dame. Kom eens even zitten. Oké. En wie ben jij? Ik ben Judith. Hey Judith, ik ben Danny de Munk. Wacht, wel even op de bank zitten, vind ik wat gezelliger. Kom maar, kom hier zitten, schat. Oké. Wat heb jij voor een mooie shirt aan? Wat staat erop? Like a rockstar. Jij bent zo'n rocker? Ja. Ik zie het al, hey Dan. Hey John. Ze is er even stil van, hè? Ja. Zal ik je gewoon eventjes alleen laten? Ja. Of wil ik bij je blijven? Alleen. Alleen. Oké, okay, okay. Duidelijk. Nou, dan gaan we eens even met z'n tweeën verbabbelen. Ja. Hey, vertel eens lief, wat is je wens? Mijn wens is samen met jou op te treden als Siska de Rat. Oh, want ben je echt fan van Siska de Rat? Heb je de film ook gezien? Ja. Nou, is het zo dat ik natuurlijk in een musical sta en dat het best wel moeilijk is, omdat je in een verhaal zit, om dan ineens jou daarin met een optreden toe te voegen? Want dan denken ze, hé, wat doet die dame daar, wat Judith ineens daar op het podium? Snap je? Oké. Okay. Vind je het heel erg dat dat niet door kan gaan, helaas? Dat geeft niet. Geeft niet, oké. Okay. Maar je gaat wel genieten van de musical. Ja. Dat is jammer voor Judith. Maar zo'n backstage ontmoeting met haar idool is natuurlijk ook al fantastisch. En ze krijgt van Danny een echte Siskepet. Je glundert helemaal. Ja. Ben je blij? Ja. Wat zei hij allemaal? Gaan we zingen met hem? Nee. Maar dit was toch ook al heel gaaf? Ja. Toch? Ja. En we gaan lekker naar de voorstelling kijken. Ja. Zo. Goed. Gaan we niet meer teruggeven, hè, die pet? Amsterdam. Judith geniet intens van de musical. En natuurlijk wordt ook haar favoriete nummer gezongen. Na 2,5 uur is de show voorbij. Of toch nog niet helemaal. Dames en heren, wij hebben een speciale gast in de zaal. Ik wil even een davend applaus voor Judith. Judith, kom eens even naar het podium toe. Dit is Judith. Kom maar even bij me staan. Ja. Nou, is het zo dat ik een beetje tegen je gelogen heb, hè? Dat weet jij niet. Hoe vond je trouwens de musical? Vond je het mooi? Ja. Maar ik heb tegen de gelogen, dames en heren. Want eigenlijk is haar wens, haar droom, is dat je met mij en kleine Sis een duet ging zingen, toch? Ja. En welk nummer was dat ook alweer? Verdomd alleen. Nooit van gehoord. Verdomd alleen. Nou, weet je wat het is, lieverd? En dat heb ik natuurlijk met Johnny, want Johnny is een goede vriend van mij. Hebben we natuurlijk afgesproken. We gaan jouw droom in vervulling brengen. Wat Judith niet weet, is dat haar ouders en haar twee zussen al de hele avond in de zaal zitten. En dat zij dit belangrijke moment gaan meemaken. Mag ik wel klappen, dames en heren? Geen wonder dat mijn pa is gaan varen. Ik mocht niet mee, ik ben nog steeds te klein. Ik moest het in mijn eentje klaren. Tot hij ooit weer... Dames en heren, met z'n allen eens horen, komt-ie! Laat ik maar.